het programma Gewest Friesland daarin laten we alle weken zien reportages uit het nationale programma Van Gewest tot Gewest. Zodat jaren en jaren van de nationale televisie West had. En dan kom je al je verneemde mensen zien. Wij komen nou bij Johan van der Zee aan tafel. Maar die maken al je reportages over hele verneemde mensen. Nou, de eerste, die had je toch net maken, nevens mij. Want die komt uit jongetjes 66 en door best in 68. Ik ben in 68 geboren. Ja. Maar verneemd is ze wel. Bintje. Dit is Bintje Jansma, 77 jaar oud en wereldberoemd. Op school in het Friese Suameer kreeg Bintje Jansma onderwijs van meester De Vries, die in zijn leslokaal verschillende nieuwe aardappelrassen kweekte en deze de naam gaf van meisjes van zijn school. Een leeftijdgenoot van Bintje Jansma, de heer Van der Wal, vertelde ons over Bintje en over meester De Vries. Bintje Jansma. Ja, en Bintje, dat was door een tijd, ja, ongeveer een meisje van een jaar of 12. Hè? Toen hij al op school ging bij meester. In 1912 ben ik bij meester in het werk gekomen. En toen voor het eerst op het proefveld waar de nieuwe aardappels gekweekt werden. En hier zijn die bintjes die gekweekt werden bij meester De Vries. Inmiddels heeft het bintje een grote vlucht genomen. Ja, mijn heren, u zult het hier wel wat koud vinden, maar dat is ook de bedoeling in een aardappelbewaarplaats. De aardappelen die u hier ziet liggen, dat zijn bintjes, die moeten bij een temperatuur van tussen de 2 en 4 graden worden bewaard om te voorkomen dat er kiemen worden gevormd. Kiemen betekent gewichtsverlies, energieverlies en het is natuurlijk de bedoeling dat potaardappelen, wanneer ze in de grond worden gestopt, zo in het voorjaar, dat ze nog de maximum hoeveelheid energie in zich hebben. Deze aardappelen die zijn direct vanaf het bedrijf van de boer aangevoerd hier. En die liggen hier dus al een paar maanden. Maar zijn nu aan verwerken toe. Die worden nu klaargemaakt voor export. Dit zijn allemaal bintjes. Bintje is het belangrijkste ras in Nederland, nog steeds. Het is al meer dan 50 jaar oud. Maar handhaaft zich op een geweldig peil nog altijd vanwege de buitengewone kwaliteiten van dit ras. Jaarlijks worden er nog ongeveer zo'n 85 à 90.000 ton geëxporteerd. Dat is een trein van een 85, 90 kilometer lengte. U ziet die aardappelen die worden hier op een transportband gebracht. En worden via de band hier onder de vloer door naar een schutzeef gebracht. Waardoor de overtollige aarde direct wordt afgevoerd. En daarna lopen die aardappelen in een opvoerband naar boven naar de sorteermachine. Die sorteermachine bestaat uit verschillende zeven, sorteerzeven. Het begint boven bij een grote maat en eindigt beneden bij een kleine vierkantsmaat. De verschillende sorteringen worden op aparte leesbanden gebracht. En u ziet daar de mensen de verkeerde aardappelen eruit sorteren. Het is een rollenleesband, wat het werk ontzettend vereenvoudigt, omdat de aardappelen uit zichzelf steeds maar rollen en mensen dus van alle kanten op zijn gemak kan bekijken. Achter de machine ziet u de nieuwe zakken waarin de verschillende sorteringen worden gebracht. Er is voortdurend een inspecteur van de Nederlandse Algemene Keuringsdienst, de NAK, aanwezig, die de aardappelen keurt op de geschiktheid voor hun bestemming. Wanneer hij ze goed bevindt, dan wordt er een certificaat aan verleend. Wordt daarna de zak dichtgenaaid, komt er een label aan en de laatste handeling is dat men er een loodje aan doet. Het garantiebewijs van de NAK. Wat vindt Bintje Jansma er nu zelf van dat dit wereldberoemde aardappelras haar naam draagt? Nou ja, dat vond ik, het is natuurlijk zo. Eerst vond ik het niet zo erg, want toen was hij nog kind. Maar toen later, is die aardappel heeft veel opgang gemaakt. En toen kwam er een heleboel drukte werd ervan gemaakt en alles werd uitgezocht.
En ja, toen was het eerst wel een beetje eigenaardig. Dat je altijd die naam hoorde als ze het over die aardappelen hadden. Hè? Was het altijd Bintje, dat was eerst een hele gewaarwording. Maar later, ja, daar gewijn je wel echt aan. Ik heb er dan helemaal geen erg meer in. En ik vind het ook zielig voor die man. Die heeft er zoveel voor gedaan. Heeft alles in tijd en alles ervoor opgeofferd. En financieel is hij er ook niet beter op geworden. Want het was eigenlijk een beetje armoedig wat hij ervan kreeg. En dat die man toen overleden is, die heeft er eigenlijk zelf helemaal niks meer van meegemaakt. Hij was op school was hij ook altijd heel goed hoor. Heel aardig, we leerden ook heel goed bij hem. En hij was wel eens een beetje opgelopen, maar ja, daar maakte het natuurlijk ook wel weer na. Dat is wel logisch. Maar anders was hij wel heel goed hoor. Zo schillen miljoenen vrouwen in Nederland, Italië, Spanje, Egypte, ja in de hele wereld de aardappel die de naam draagt van Bintje. Bintje Jansma uit Suameer. Zijn verslagjouwer Oskamp, die man, hè, die dan wat vertelt. En zijn boer die het onafgebroken trots hebt en die show je alleen maar op een reg. Ja. Het programma ging dus hoe Jerpels, net Ja. nou ja, ik hoe Bintje, maar dat is de, nee, op de manier zat die in de tijd die programma's maken waren. De 6 net zo volle naaien. Ik hier nog geen televisie in die periode. Nee. Dus ik heb pas televisie door ik solliciteerde bij Van Gewest tot West, heb ik een televisietoestel. Ja. En die eerste programma's, die heb ik nooit gezien. Nee, daar kost ik geen kritiek op. Als dit soort producten letter wel eens jongens van, nou eens even zien hoe ze dat wel, ja. want die hebben we wel eens, die hebben we wel herhellen. Ze nou dan lieten bij oude dingen zien. Nou, daar ben je een beetje dan vaak bij. Dus, ja. Prachtig dat in een beeld dat ze aan tafel zit en een praat om het leven en dan zijn Jerpels kielt. Ja. Op de manier zat ik me nog herinneren dat oudere mensen, oudere vrouwen vooral, dat geweldig kon. Ja. Ja. En Bintje zeker. Bintje zeker, ja, want die had er een neemt dat nou. Ik wil nog even houden een verneemd figuur. Naar aanleiding van een reportage zat hij van Gewest het Gewest. Weer een reportage uit 2000, dus toen weer de betrokkenen al overleden. En je moet zelf maar zien, je komt wel zien in het verhaal, want het verhaal dat gaat oer die man. En linker de wij komt er naar voren. Terwijl we technisch en cultureel zo mooi bezig zijn, blijven we op dat terrein van de internationale bevrijdingstijd van de verdrukten, blijven we achter. Zoals ik hem nou in die filmshow van Gerry Duins, dan denk ik, ja, je gooit er een kwartje in en er komt weer een slogan, er komt weer een kreet, er komt weer samen. En daar is die man in hängen blijven. Maar dat neem ik die man in 2 jaar. Ik ben Ronke de Leeuw, ik kom van het Tienje. Ik ben acteur bij theater en ik speel de rol van Gerrit Rode in het gelijknamige stuk voor het leven van Gerrit Rode. Goeie jong volkje. Mooi dat je maar hier binnen. Het is een lust om te leven. Dat je hem zit er ook leer voor. Dat is mijn vrouw, Pietje. Ja. Pietje, de dochter van Pieter Loopstra en Hiske. Wat heeft u daar? Moskou nieuws. Maar wat is dat? Een weekblad dat mij elke week het nieuws brengt van de hele wereld. Dat komt uit Rusland. Het komt rechtstreeks uit Moskou, per vliegpost. Daar bent u op geabonneerd? Ja. Is het in het Russisch? Nee, in het Engels. Dit is zijn laatste hoeske, wat hij bouwd had toen hij gepensioneerd is. Met 3 kanten wijnen. Zijn dochter wijnt er nou. Daarvoor zit er op de ooreind van het ding.
Dat was zijn bouwbedrijf. Daar hield toen mij een compagnon hier daar een bouwbedrijf. Maar toen hij uit Amerika weer kwam, weer een joontje. Toen is hij hier op het tien weer te lonen kwam, daar wens je uit hem. En hij had hier toen een bouwbedrijf opgebouwd, zeg maar. Maar hij valt dan opstaan. Dat treik het daar failliet gaan. Maar de Rosette, dat voest hem uit, zeg maar. Toen ik naar Amerika ging, als jongen van 19 jaar, toen ging ik met een diep minderwaardigheidscomplex. Ik was dat timmerknechtje, van 's morgens 5 tot 's avonds 7, 15 cent per uur, daar zat geen toekomst in. Je was minderwaardig. En dat complex, dat ben ik kwijtgeraakt eerst in Amerika toen ik een kans kreeg om te bouwen. Man, het was een lust om te leven. Ja, het is een oud man. En dan denk ik, deze man is tekenen tot leven. Het er in Amerika zoveel mij maken. Dat er bewijsbrengen anti-Amerikaans worden is. En daar toch pro-Russisch. Hij is daar trouwd geweest 8 weken en toen is zijn vrouw om het leven gekomen. Dat maakt een enorme invloed op je. Die foto had er jarenlang, ja. Gerrit wilde ik net wezen, nou. Zie, dat is Gerrit. Zie ik wel een onnemelijk vrouwmeske voor die jaren. Op deze foto's is maar. Ze zijn maar 8 weken trouwd geweest. Gerrit wie er heel laag. Hij woont naar zijn heiden en zijn broers en zusters en naar de Tienjeta. Hij wil voort uit Amerika. Ja. Misschien weet ik al je wel te. Dat ik nooit zo'n prater wist, ja. Nou ja. Ik kreeg dus wel een aantal dingen mee. Ik hoor buurvrouw Pietje, want die kwam alle dagen bij mijn beppe over de vlier. En die maken alle dagen dus een praatje met haar. En ja, dat sociale, dat koekt natuurlijk mooi, wie een prachtig element van Pietje. En dat kun je dan mooi broeken. Dus het is alleen maar een voordeel? Uiteindelijk is het een voordeel. Ja, Romke had er wel eens wat moeite mee gehad. Omdat als het zat dicht op je hoed zit, dan kan je in het begin er wat moeilijk van losmaken. In het begin, toen ik erover dacht dat je een stuk moet maken bij de zoer. En toen dacht ik, ja, men dacht nou alweer een beetje schaal erop hellend, oersam, figuur. Maar hoe kon die man zo dom achter dat Rusland aanrennen? Wilt je man, voor mijn gevoel toch een integer persoon weer en dat in volle tjoegen die. Van wie is die viool? Van mij. Oh ja? Ik begin op mijn 85 jaar vioolspelen te leren. Nu? Ja. Bent u dat aan het leren? Ja. En wat oefent u dan? Zomaar de versjes eerst en de vingerzetting. En straks, als ik een muziekbril heb, dan van muziek. Wat wilt u dan spelen? De internationale of zo? Ja. Ja? Ja. Het gaat nog gebrekkig, maar het gaat dan. Weet je. Maar waarom wilt u graag de internationale op de viool spelen? Omdat dat mijn hartelied is. Die internationale is gespeeld toen die kameraden van het Rode Leger de rode vlag op het Rijksdaggebouw planten. Die internationale die wordt op het ogenblik over de hele wereld gespeeld. En een teken dat ik gelijk heb wanneer ik zeg, Nederland is een van de meest achtergebleven gebieden. Hier in Nederland schijnt die internationale minder gespeeld te worden. Ontwaakt, verworpenen der aarde, ontwaakt, verdoemd in hongersweer. Redelijk willen stroomt nu over de aarde, en die stroom reist al meer en meer. Sterft gij oude vormen en gedachten. De internationale zullen nog vaak zongen worden onder zulke omstandigheden, voordat het verwezenlijke wezen zal. Ik zou het geweldig vinden als die mensen op zouden staan en dan inderdaad opeens... En het kan niet missen
dat er een aantal mensen bij zullen zijn bij wie dat een dusdanige emotie oproept en dat ze zullen gaan staan. Dat is bij mij ik. Toen Ronken het voor de eerste keer deed, dan ga je ook, en ik kreeg hetzelfde hoor, maar dan gaan toch weer je haren overeind in je nek. Het beroepstoneelgezelschap Triater speelt Roda in de Rolbrege bij Tienje. Bouke Oldehof, de schrijver van het stuk, woont zelf in dat café. Gek is, als dan maar dit materiaal het waande bist, dan wist hij niet en ik greep hem terug wat die man verstier. Voor een keuzemaatje in zijn tijd. Als oornemer, ik moest toch wel stakingsleider wezen. En dan denk ik nog wel eens willen dat dit soort mensen in uw tijd omstappen. Die gewoon zijn, het is crimineel dat een directeur voor 25 miljoen maar opties er trok heeft omdat het toevallig goed gaat met de vrouw. Dat soort loeden, je net. Ik bedoel, dat KPN mij dat vertien je, Egon mij dat, directeur mij dat vertien je. Nou, ik zou willen dat ik zelfs het driest wie om de barricaden op te gaan. Ik leed het Romke maar een beetje aan, maar zeg je dat dan? Ik heb een vast vertrouwen. En dat vertrouwen is niet gevestigd op losse gronden. Dat wat de Russen zeggen in Moskou Nieuws. Oh. Hallo. Of waar dan ook. Hallo jong. Hallo. Ja, het gaat goed. Kopje thee? Gaat goed. En gaat het een beetje goed? Ja, nou, ja? reuze. Fijn. U een kopje thee? Heel graag, mevrouw. Donka, jij wel melk, hè? Ja. Is dat voor mij? Ja, dat is goed. Dank u wel. U ook melk? Nee, ik niks. Nee, dank u. Ik ben overtuigd dat de Russen niets hebben te verbergen. Ze zijn altijd openlijk geweest in hun strijd, in hun eerlijke strijd tegen oorlog en voor de minste onze broederen. Ze hier die uit de CPS zetten en de Socialistische Unie. Nee, toen ben ik bij de PSP gekomen. Ja, maar daar hadden ze die door ik uitzetten. Ja, op een onverkeersbeplak. Ze woonden naar je meisje na. Dat kan wel wezen, maar ik kon het zelf net beter. Nee. En toen mijn meertje, wat weer dat mooi. En weer snaffel op volk. Maar het mooiste weer, er weer een twaarman van de Sovjet-ambassade. En die weer speciaal voor mij. En toen heb ik dit lintje gekregen. En dan kan ze wel zeggen, die rode die doog net, maar was dan zelfs de man van de ambassade. Dit ben hij de mem van Gerrit Roda. Alle mensen binnen broren. Ja. Idealistische slogans. Ja, als je beziekje wil om op deze man te likken, dat wordt heel moeilijk. En als dat zo is, dan is dat toevallig zo. Wat mij interesseert in is dat, je zit er wel eens mee van, zonder meest kan ik aanstaan zitten, vooral die hem kent, van nee, dit wie Gerrit Roda net. Van de andere kant zit ik er net zo bord mee. Dat het mij omgeert is, dat ik geïnteresseerd ben in hoe de meesten vormen wordt door de omstandigheden waar het erin komt te verkeren. En hoe het hem dan verder ontwikkelt. Dat is het interessante voor mij in dit verhaal van die man. En had ik nou toevallig op die man liedje en ik beziek je wat trekjes van die man erin te krijgen, dan is dat mooi mijn naam. Romke de Leeuw, nou ik al verstaan, die het leven speelt van Gerrit Roda. Ja. Dan wil ik van die weten, ik kan hem redelijk kennen, wat vond je van Gerrit Roda? Nou, ik had net zo'n soort van mij kregen. Wel in de kranten lezen dat er die... ja, ik vond het wel... Ik had het programma van Sherry Duins door echt wel jongen. En ik vond het wel een nieuwsgierige man. Ja. Hij, streber en naïef, hier het idee. Ja,
Maar nou ja, dat wordt dus in deze reportage, ik word er een beetje naïef del zetten. Ja. Hè? Een krantje uit Moskou krijgen en der. Maar ik ga al heel vaak bij die man aan tafel zitten. Met mijn baas Freek Dam ben we er heel vaak West. Nou, Laurens ten Kade, wie hul hier me. En hij kon geweldig vertellen. Ja. Hij had dus de Stien die bij Wijnsleid. Die komt uit het zien ondernemingswerking, zeg maar. Ja, die had hij verzwaren, dat die daar kwam is, zeg maar zitten, dat soort dingen. Wist ook wel dat er waarnemend burgemeester van Opsteland was naar de oorlog? Dat weet ik. Ja. Dus de Opstelanders wonen me graag op dat moment bij die gesprekken. Dat is, maar letter waar dat oorzneffens bij. Kregen binnen partijen spul. Hij had ruzie met Marcus Bakkerhaan. Maar dat weer de stroming in de communisten, zeg maar. Maar hij kon er geweldig mee discussiëren. Ja. Maar hij kon vooral geweldig vertellen over de jermoorden die het meesten ondervonden en dat verhoren moest. Want dat hier zijn grote verhaal natuurlijk. Ja. En Romke die leek op hem. Wie hem krijgt, dat is... En Ali Brugsma speelde dat al. Nou, die had Gerrit Roda Sjellitten echt op een fantastische manier bij Balk. Nou ja, dat is nou ja, Friesland uit de omkringen wat ik dan wij kom. Wie dat Friesland. Gerrit Roda. In Gewest-Friesland, bij als we de reportage van dat gewest, zat hij in vroegere jaren wien. En dat zijn heel wat jaren en dan kan je dus heel wat figuren bekrootje. Zo van hij weken dus weer in.